Mensen worden op duizenden manieren, verschillende manieren geroepen. Echtparen, ik heb wel eens een keer gezegd tegen een echtpaar, als u mij kunt vertellen hoe je aan die vrouw of u aan die man bent gekomen, dan zal ik dus vertellen hoe ik hier in het klooster ben gekomen. Nou, dan krijg je natuurlijk een heel verhaal te horen. Dat kan een lang verhaal zijn, dat kan kort, het kan heel mooi zijn, het kan heel stuk zijn. Maar op puntje bij paaltje komt, zeiden ze allemaal, alle echtparen die ik daarover heb gesproken, ja, we keken elkaar in de ogen en nou zijn we getrouwd. Nou zijn we al jaren samen. Ik zeg, ja, maar zo gemakkelijk kom je niet van me af. Wat is dat nou precies geweest? Ja, kijk, en die beweging van, ja, dat weten we niet. Dat is God. Kijk, en dan komen we op de waarheid. Dan is dat is waarheid. En dan denk ik nu meteen aan de woorden van Christus, die hij zei bij Pilatus. Ik ben in de wereld gekomen om de waarheid. En wie uit de waarheid is, luistert naar mij. En dan beantwoordt Pilatus dat, ja, wat is waarheid? En Christus zwijgt. Maar wat mij wel bezielt, dat het vooral gaat om hoe ik de liefde leg in het doen. Ik praat natuurlijk wel eens met medebroeders die theologie en filosofie hebben gestudeerd of zich daar veel meer in hebben, mee bezig hebben gehouden. Maar zij komen ook niet verder als ik. Denk ik, ze kunnen het mooi verwoorden, zo gezegd. En dat is ook heel goed, en dat moeten we ook, en we hebben theologen nodig en filosofen, daar moet steeds diep over nagedacht worden. Maar als we straks allemaal op dat punt komen van Gethsemane, van die eenzaamheid, alleen te zijn, alleen te moeten sterven, dan denk ik dat er geen theoloog ter wereld kan zeggen, nou, ik weet precies waar ik naartoe ga. Ik weet... Pas hebben wij een medebroeder begraven. 2 dagen voor zijn dood was ik bij hem en toen zei ik tegen hem, ik heb veel pijn? Nee, zegt hij, het had kanker. Je hebt pijnstillers en als dat niet meer helpt, dan komt de morfine, zou ze uit het ziekenhuis komen. Maar 1 ding, zegt hij, daar ben ik wel nieuwsgierig naar, wat er gaat komen. Tegen die man, die was theoloog, die was een kerkgeschiedenisman, wist heel veel, maar dat wist hij niet. Kijk, en we zullen alles toch moeten afleggen om ons open te stellen naar God. En hoe meer we dat doen in ons werk, dan kom ik steeds weer terug op dat punt. Hoe steeds meer liefde in ons werk leggen, daar gaat het om. En daar zullen we ook in ontdekken, in de naasten, in de medemensen, wie God is.